Wat leuk dat je er allemaal voor bent. Als ik zeg 1000 bommen en granaten, dan denkt u niet meteen aan appelsap. Toch? En toch kan het. Ik bedoel wel geen appelsap, maar dan bedoel ik granaatappelsap. Nooit gedronken. En ja, ik heb eigenlijk best wel dorst. En wat is er dan lekkerder als een sapje? Mijn glas staat er dus al. En welk sapje is het dan? Nou, de pom. Vrij duur flesje. Maar dan heb je ook wel wat voor terug. Een hele mooie vorm. Een beetje een Dolly Parton vorm, zou ik maar zeggen. Wie Dolly Parton is, dan moet je maar even googlen. Dan begrijpt u wel wie ik bedoel. Nou, puur sap is natuurlijk ook echt puur sap van echt fruit. En in dit geval granaatappel. Je zou haar zeggen granaatappelsap. Granaatappelsap. Zeg het eens een paar keer snel. De kleur is vrij donker rood. Bijna als wijn. Erg mooi. Nou, het staat er ook nog eens bij dat het uit Californië komt. Uit de wijnstreek. En vandaar dat het natuurlijk ook weer zo duur moet zijn. Hè? Die maffe Amerikanen. Goed, ik ga hem eens openmaken. Want daar gaat het tenslotte ook om. Goh. Nou, ik zeg even niks. Ik schenk vast in, ja. Ik geloof dat ik niet te veel gezegd heb. Het ziet er ook uit als wijn. En ik zeg ook, ik zeg even niks. En het geurt ook als wijn. Tja. Hoe mysterieus is dat? Nou. Zou het ook eens wijn proeven? Het zal ongeveer als een bes smaken waarschijnlijk. Nou, ik ga proeven. Ja. Ja, het is inderdaad besachtig. Ik zit niet te faken, echt niet, want ik heb zoiets nog nooit gedronken. Granaatappel, waar smaakt dat nou naar? Nou, naar een soort van bes. Een blauwe bes, een beetje. Bosbessen, ook zoiets. Een beetje een combinatie. Het is een beetje zoetig en lekker fris. Het heeft geen nasmaak, ook niet. Je zou ook haast zeggen een alcoholvrij wijntje. Het heeft een mooie volle smaak, om maar een beetje in de wijntrend te praten. Klinkt interessant ook gelijk. Genoeg gepraat. Ik zou alleen maar zeggen, gewoon uitproberen. Hoewel het flesje niet erg goedkoop was. Maar ze hebben ook kleine flesjes. Pas goed in onze Nederlandse cultuur. Want soms moet je toch echt nog voor op de kleintjes passen. Hè? Dit was Clyde & Jealous. Ik wens u nog een heel veel kijkplezier.
Dadah.